noodsituatie. Je moet erop handelen worden. Het is wat tijd voor. Check! Check, show en ontdek! Zo. Dus even zien wat er met de patiënt nog is. Haha! Gefopt! Je hebt toch dat er een echte patiënt binnenbracht weer, hè? Haha, daar markeert niks, hè? Beerke van mij. Zo. Ja, dan mag je even zitten hier. Hey, bedankt hè, mensen van de ambulance. Aan zijn Chorium hadden collega's echt aan het werk. Vertelt Aliet was dwaamust als er een noodsituatie inkomt en helpt Boukes in broekrink omdat er geen goede spieren had. Dit alles en meer naar het Nice van deze week. Verleden weken werd de eerste jestwarm van dit jaar verwachten. Er waren een soort tarriedingsdiensten om grutteskeer te voorkomen. Zo weer er in Ljouwert Biggelix een speciaal actiecentrum van het wetenschap oprichten, die het onder oren de dieken goed in de gaten houden. Het wetter van de zee kwam op verskate plakken behoorlijk heeg te staan, met toch stikken van het land onder wetterkamer te staan. Op de eilanden binnen ze dit wel wend, maar voor toeristen is dit vanzelfs een kekke zicht. Want eerst lijkt het allemaal gewoon, zee. Maar dan is het bijna, dan is de stad een beetje verwoest. Zoals, En ik zag net daar ook 2 auto's. Heel dom natuurlijk, maar die kunnen vandaag er niet meer uit. En ook 2 kwallen. De skeer blikte achteruit bot mee te vallen. En voor de surfers wie het machtig. Deze weekend. Dit lijkt wel een feestje, maar dat is het net. Maar zo volle mogelijk lawaai van trommels, fluiten en toeters worden zo'n 100 handtekeningen naar het gemeentehuis van Skastelaan gebracht. Voor de bezuinigingen, want anders wordt alles volle duurder. En dan kennen heel veel net meer op muziek en cultuur en vorming. En dan kennen ze dat niet meer. Sander had tromboneles op het toonhuis op een jaar. Zijn ouders moeten het komende jaar 2 of misschien wel 3 keer zijn volle geld betalen van zijn muzieklessen. Voor een prottegezinnen zal muziekles dan te duur worden. Het is echt belangrijk om muziek in die leven te hebben. En dat net alleen nog zonder muziek is. Dat is gewoon echt van muziek kerst horen. Ik hoop dat de bezuiniging stopt, want anders dan kijk ik misschien niet meer op trombones. Ik zit ook al op hinderrieden en op volleybal, dus ik denk dat ik dan weer uit moet keren. Dan wordt het wel te duur. En dat zo konden wijzen. Deze week. Hanna en Anke Kooi van de Wielgen hebben drok met de zorg van 5 jonge katjes. De mem van de jonge bisjes is kwatlien onder de autokaam. Net ien wist dat de poes jongen kregen hier. De heid van Hanna en Anke vonden de katjes 5 dagen later op de heershouder. Ja, ik vind het wel leuk om jonge poesjes te hebben, maar soms is het wel een beetje vol. Want eerst hierden we de 2 en toen dachten we dat lukt vast wel. En dan toen kregen we de 3 en toen kregen we de 5. Dus. De jonge poesjes hebben 5 dagen lang zonder molken zitten, maar krijgen nou 3 keer dijs de fles van Hanna en Anke. Waar je in Heer meer over de jonge katjes? Zonder help zo'n deze poesjes het net hoe libje. Elkaar helpen is dus heel belangrijk. En in gevallen extra belangrijk. Dit binnen Bouke en Rink. Ze binnen broers en wij in Damwoord. Bouke is 13, Rink is 9. Nee, om hem dit te krijgen. Troch de handicap van Rink had de broers een speciale band. Het is 10 te midden. Bouke maakt het zijn huiswerk. Hij had morgen een iedrukskunde-toets. Rink komt let thuis met de taxi. Hij gaat naar een speciale squalle in Beetstersweg waarbij mij een handicap. Want Rink kan net goed rennen. Maar wat had Rink nou precies? Toen ik geboren werd, hier eigenlijk zowat een zuurstofgebrek en daardoor is een beetje hersenbeschadiging. Hey Rink, kom eens mij om de bal te tellen? Bouke en Rink doch een soort te jaren, omdat Rink net alles zelfs kent. De dingen zoals steen en goed rennen, ik bedoel, het wil wel, maar dan ik maar heel eventjes. Want kerst je zelf goed fietsen? Net echt, net op deze fiets. Waarom kerst je dat net goed? Nou, omdat
je misschien een voet op zak inderdaad zetten om te verzorgen dat je hem net vallen, maar ik ken dat net. Dus dan denk ik soms wel eens van, oh, waarom is dit gebeurd? Dat denk ik dan vaak. Ja, ben je er een soort mee bezig? Ja, vaak wel. En het is net zo fijn dan, op die moment. Maar was je dan verdrietig? Ja. Ja, omdat ik het zelf niet ken. Maar hij is ook heel blij dat ze deze fiets had. Dit heet een duofiets. Bouke zit achter en houdt de fiets onder controle. Rink kan mij fietsen. En mij zijn beiden kennen ze gongmeidje. Er binnen gelukkig genoeg mensen die het Rink helpen willen. Maar bij het drummen had hij absoluut geen hulp nodig. Als grote broer helpt Bouke zijn broerke. Maar hij kan ook gewoon zijn eigen dingen doen. Want hij en mem helpen vanzelfs het meest. Hey Bouke, wat super pijk dat je die broerke zo goed helpt. En succes maar niet iedereen kunnen toets. Dus even zien wat al lied goed is. Want voor de vakantie was ze in Frensje. En nu is ze in Sloppeterp. Wat maakt zij nou in Sloppeterp? Hey Halid, bist weer alleen nog op stap? Hallo Do. Jep. Je bent je bejaarde in de buurt. Helemaal niks. Nou ja, kan ik niet misgaan. Hast u het wel eens, Reinoud? Dat is bang bist dat er iets slims met je gebeurt en dat ze niet wist wat dwam was. Ja, dat er in op een stritten valt en dat er geen dokter in de buurt is. Ja, precies. Ik bedoel, daar has geen EHBO-diploma. Mond-op-mond beademing, ja, dat wist ik niet hoe dat mat. Reanimeren, dat kist niet. Er is het iemand in de buurt mij van die defibrillators, striekiezers, wist wel. En waar in de gouwe giet, hebben ze een ambulance bij. Nou, en daarom, Reinoud, jou ik dan nou een spoedcursus eerste hulp bij ongelukken in 4 stappen. Hast u een slachtoffer voor mij? Ja. Nou ja, Shano! Dat volgens is. Die is het slim onta. Die had help nodig. Het allereerste dat ik dwam had, stap in, is zien of het veilig is om te helpen. Is het een drokke dik met een soort verkeer? Oorgevaar? Nee? Mooi. Pas dan kan ik helpen. Stap 2. Informatie. Ik moet bezietje u te vinden wat er gebeurd is en hoe het met het slachtoffer gaat. Dus goed zien waar de verwonding zitten en bezietje met het slachtoffer te praten. Vreet je wat er wit en waar de pine had. En dan is verder mijn stap 3. Zwaag je ervoor dat het slachtoffer goed komt te lissen. Oh! Nee, man! Niet meer omslepen vanzelfs, dat is hartstikke gevaarlijk. Nee, het slachtoffer moet lissen blijven zo otter lijdt, behalve als dat echt niet oorskin. Oh ja, en het is verstandig om het slachtoffer op een side te lissen. Zo. Als er dan bloed op je maat of spuien, dan kan dat samen tronenmoelen naar boeten erin. En als het op een reg leidt, dan kan het stikken. Stap 4. Ziek je help. Hast een mobieltje, dan bel eens gelijk 112. Als nou geen mobiele telefoon bij die hast. Waar weet had het slachtoffer een telefoon die is broekenkist. En als dat niet zo is, roepen, zo loert mogelijk naar fietsers of omstanders. Dan moet ze gauw mogelijk bellen worden naar 112. En als dan bellen, willen ze onder de telefoon 2 dingen weten. Hoe is het slachtoffer er rondta en vooral, waar bist? Zwaag je er dus voor dat ze wist hoe te streten of het plakwest bist hiet.
Oorskien de ambulance die nooit vinden. En dan is het wachten op help. En tijdens stap 4, het wachten op help, is het alleen nog maar belangrijk dat mij het slachtoffer contact houdt. Dus spreek een moed in. Zeg hem dat er help omkomt. En als de ambulance er dan is, vertel dan aan de dokter zo duidelijk mogelijk wat Sean of Jet hast. Wat is er gebeurd en wat mankeert het slachtoffer? Dus Reinoud, 1. Zocht of het veilig is. 2. Informatie sammelje. 3. Op een side lezen. 4. 112 bel je. En 5. Contact houden. Nou, en als dat al je dorst, dan bist je al een echte helpheld. Nou, Ja, maar Aliet, do best mijn heldin. Maar sto net verder? ja, nou ja, ik ga nog niet eens krek die ambulance bellen, dus ik denk dat ik aan wel iemand uit te lezen heb. Haha, dat moet ik zien. Nee, doe maar schillen met check. Tegen die kost en ik zie je na je wieken. Dikke doei! Oké, Aliet. En dan wist als je samen 1 in 2 belst, kies een dikke boete krijgen. Natuurlijk. Station? Zat in hier in het bos. Wat ben dit? De New Sky. Ja, de Schotse heel anders. Dus volgens mij juist de een keertje geboren. Heel iets denk je. En we hebben ze eigenlijk hier in het bos erin om het bos te onderhouden. Dan hoeven we het zelf net te doen. We hoeven zelf net te snoeien, we hoeven zelf net te meen. Daar hebben we de kijk voor. Er stiet hier een bolle, die shot er best wel heel erg eng uit. Ja, nou die bollen die shot er inderdaad heel dreigend uit. Maar ja, hier in het bos krijg ik paarden, dus hier kom ik wel eens mensen te keuren. En die komen die bol ik worst zien. Maar de bol is heel vriendelijk en die zal net samen even achter een kuieraar komen. Dus het is wel vertrouwd. Ik hoef net bang te wezen als ik deze beesten zien kom. Nee, als er een beetje mijn bootje omheen rest, dan is er niks aan de hand. Alleen nog maar wel aan het denken. We hebben jongen dat een van die kei die heeft een heel iets keeltje van het krekkenboorn. Die denken er natuurlijk wel heel bot om. Dus als je dicht in de buurt van het keeltje komt, dan heeft je wel kans dat die man er ook aankomt. Dus dat kan je beter maar net baan. Dus als er een iets keeltje rent, die rennen maar mooi mijn bootje omheen, dan is er niks aan de hand. Want oors wordt mem heel erg boos. Dat wordt mem lelijk. Dat moeten we net hebben. Fiets toch wel eens met Erika zien? Een hele proteband doorgedaan. Maar dat is eigenlijk heel gevaarlijk. Vooral als muziek op haast. Mirjana weet dat nou gelukkig ook. Jet het? Hoe is het met die? Hoe is het? Die Holle? 126, goedemiddag. Voor jullie een A1 op de Richterlaan in Drachten. Ontvangen. Goeiedag. Hallo. Dag mevrouw. Hey. Hallo. Wat is er We zullen in eerste instantie eigenlijk gewoon algemeen hoe het met haar is. Dus dan zullen we even van, nou, zit ze er goed bij? Ja, dat zit ze. Ze zullen het helder uit tegen. Praat ze, want dat is heel belangrijk. Want als ze kan praten, kan ze natuurlijk ook ademen. Je bent een bestuurder? Ja. Hoi, welke Bergsma van Ambulance? Ja. En hoe gaat er hier ongeveer? 40. 40 kilometer? 40, 50. Ja, ja, oké. Nou, dan weet ik even een beetje hoe wat. En we zullen even bij de patiënt zijn nou. Ik fietste gewoon. De fiets dus. En het enige wat ik zei in eerste instantie is een wond. Maar die bliert net heel bot. Dus dat valt ik al een keer in slag daar. En doen ze voor de rest ook ergens hier? Nee. Nee, kan ze de goed broeken? Ja, denk het wel. Zij moet nou haast eerst op een brancard. En dan zullen we haar in de auto, dan kan ze rustig lezen. En in de auto doen we dan een verdere controle zijn.
Meestal. Zo, nou kom ik hierbij dan. Zit die een verder naar je zien? Nee, hoe dat verder maar die gaat? Het lijkt je beter dus op een strijd, denk ik, of net? Ja. Ja, hoe is dat verhip tekort? Nou, als ik het eerst even een beetje skin. Je ziet hoe die wat er is. Dan zei je het even maar eens mij naar het ziekenhuis. Zat een raar wondje aan de holle. Er moet eigenlijk even wat hechtingen in. Maar het is net een zwieren wond en ze is zelf ook zo fit dat ze even naar het ziekenhuis moet. En dan is ze daarna wel lekker naar huis. Gelukkig konden de broeders Elke en Bouke Mirjana goed helpen. Wat een helden. Maar hoe koer het nou dat wij precies op dat plak van het ongeluk ontfilmen werden? Haha, alweer fopt. Het wie alle je in scène zetten, speciaal voor check. Maar hoe kan het dan dat Marianne al dat bloed hier? Hey doe! Wat doe je, joh? Nou, ik maak een wondje voor, en dat is niet echt, en dat is voor een opname. En dat is mijn hobby. Oh, dus die woede is net echt? Nee hoor, dit is allemaal nep. Dit maken we zo, net of dat het echt lijkt. Hé? Dat is leuk, hè? Wat knap. Nou, ja, daar leren we voor. En daar hebben we een opleiding voor gehad om dat na te maken. Maar het lijkt het ook echt. Ja, dankjewel. We doen ons best. Dat moet natuurlijk ook, want anders geloven de mensen niet dat het echt is. Maar komt het weer helemaal goed met Mirjana? Helemaal goed, helemaal goed. We halen het er straks weer af met een doekje. En dan heeft ze weer een mooi toetje wat ze van tevoren ook had. Knap je, hè? Nel zit bij Lotus. Dat is een groep mensen die spelen dat ze slachtoffer binnen bij grote oefeningen. En om het ze echt mogelijk liedje te litten, maakt ze echt woensminken. En bij deze onthulling binnen we wel het einde van deze check. Help me koor en wat het neder gaat, krijg tot neer. Dan check ik je hem oorweken weer. Hallo! Zo, dit keer mooi. Zo. Nou, en mijn allerbeste vriend. Ook ik maar. Kom maar, jongen. Hè? Schatsie. Dit is het op mij. Zo. Dat kerstje, dat is toch lekker op sliep. Oei. Check,